Wat als je wifi letterlijk uit de muur komt? Vandaag unboxen we de UniFi 6 in-wall, een aan de muur gemonteerd access point met 4 netwerkaansluitingen. Eén poort ondersteunt ook stroomuitvoer, zodat je er een apparaat op kunt aansluiten en direct voeden. Met wifi 6 technologie, snelheden tot 5,3 gigabit per seconde en ondersteuning voor meer dan 300 apparaten biedt hij krachtige prestaties in elke ruimte. Je stelt hem eenvoudig in via Bluetooth en beheert alles centraal in de UniFi Network app.